Ladies and gentlemen, gefeliciteerd met je verjaardag. Als je bent geboren, december 6 tot en met 12, gefeliciteerd. Ik moet best wel zeggen, niet vergeten, je kan een verjaardag lezen even aanvragen. Verjaardag lezen hebben mee te maken met uw personal, wat komt op voor jullie volgende jaar. Wat te verwachten. Problematic situatie. Dus allemaal heeft mee te maken met de planetary aspect van je world. Wat is in je financial house. En daar kom je achter wat te verwachten voor het nieuwe jaar. Oké. Dus use de link, bestel. Het is hetzelfde voor iedereen. En dus lezen wat de verjaardag lezen. Het ging maanden bij maanden. Je krijgt om te weten wat je te verwacht. Wat zit in je financiën, je huis van bezetten. Hoe je leven gaat lopen. Planetary aspect, dat soort of ding, oké? Maar het is gepersonalized op je naam, oké? Dus, de komende jaar hebben jullie mee te maken met een young Romeo, BOOGSCHUTTER person en een bottom en weeskala en tweeling. Nou, deze twee mensen, kinderen, sommige van jullie is zus, broer, vrienden. Je komt achter heel veel dingen over deze mensen. Oké? Heleboel dingen. Het is een jaar waar je hebt iets mee te maken met mensen die zeer deceptief. Oké? Dus je moet opletten. En gebruik de discernis. Gebruik de zwaarde van de waarheid. Zie je naar beneden. Omdat wat gebeurt is dat is een jaar van balance, oké? Karmatic balance. Je probeert de situatie recht te zetten. En dit is met kinderen, dit is met vrienden, kennis, zus, broer, familieleden. Waar je probeert dingen in balance te brengen. Zodra alles wordt, alle chaos, alle issues, wordt in even gezet, oké? Dus je bent niet zoiets als alles is door de waard, no. Als je leven was allemaal door de waard en dat soort of dingen, het wordt beëindigd. Nee, oké? Dus dat is goed. Positive alignment. Conflicts. Er is een heleboel conflicts tussen zus en broer. Heleboel conflicts. Zus en broer, vrienden, kennissen. Heleboel conflicts. En some sort of offer dat sommige van jullie jong je boodschappen wil. Heleboel problemen met je zus, met je vriendin, je vader. Heleboel problematische situatie. Data en informatie komt uit over je vader. Dat soort of ding. Je hebt problemen. Oké? Dus, dames en heren, ik moet best wel zeggen, let hier op. Rond alles. Opletten. Zeer belangrijk. We gaan even bekijken iedereen. Als we bekijken de mensen dat is geboren 6 december is een zeer positief jaar. Je beëindigt conflicts tussen u en je zus, je sibling, zus en broer. Behind conflicts tussen u en vrienden en kennis.
Je kiest voor je eigen weg. Je beschermt je kinderen van mensen, problematic situation. Je hebt balance in je leven. Sommigen van jullie krijgen conflicts met je zus en je broer. Oké. Over geld. Dus misschien je ouders hebben bezetting achtergelaten, erfenissen. Een heleboel conflict daarover. Maar dat komt tot een einde dit jaar. Dit is een jaar dat alle de conflicten situatie huge verandering. 55 krijgen jullie. Huge verandering. En de verandering komt met een positive new start. En dat is best wel goed. Oké? Dus een heleboel mensen worden nou blij dat de verandering komt binnen, de conflict is over en je gaat vooruit gaan in je leven, maar het is positief omdat financieel moeilijkheid, geldprobleem is nou tot een eind. Dit is de jaar waar je opruimt al dat. Dus dat is goed. Dus 55 is je nummer. Oké. En voor de energie van 55 het brengt je in een positieve flow en richting van je leven. En dat is positief. Dat is wat sommigen van jullie zoekt. Een zeer positief momentum. Oké. Zeer positief. We gaan even kijken naar de mensen dat is geboren 7. Als je geboren 7 december. Is een geluksjaar. Is een jaar dat je mag kiezen om alles in je leven te veranderen. Is een jaar waar conflicts komen gewoon opeens direct tot een eind. Is een jaar waar je besluit als je blijft in een relatie of je gaat weg. Is een jaar waar je laat mensen weten dat je neemt niet alles op. Je pakt niet alles aan. Is een jaar waar je recognize hoe mensen over jou het gelopen en je trekt het terug. Of jij dat tegen onder doen, je gaat het terugtrekken. En je gaat even recognize dat u vanzelf wordt zeer als if u vanzelf, je komt achter jezelf. En daar vind je, zoiets als, ja, ik voel mezelf. Ik hoef niet even uit mezelf te gaan om anderen laten goed te voelen voor zichzelf. Nee, nee, dat ga ik niet doen. En dat is best wel goed. Oké, positive alignment van energy. Dan we zien transition. Het gaat snel. Heleboel snelheid. Druk is een jaar van drukte voor jullie. Jullie hebben 3 en 9. 3 en 9 is 12. 12 is genezen van de zelf. 3 is altijd de genezen van de zelf. Je recognize wat je moet doen. Oké, we gaan even bekijken de mensen dat is geboren 8 december. Infinity 8 december. En
It is positive this year on the transition, and this transition is positive. This transition is over de eind van de drukte komt tot rust voor jullie. Sommige van jullie misschien gaat op pensioen, dat soort dingen. Sommige van jullie misschien definitely gaat vanuit huiswerken. Sommige van jullie veranderen je leven in een zeer positieve manier. Oké? Dus als je ziet, de energie van de twee, de twee van zwaarde is offer. Sommige van jullie run niet achter dingen. Je recognize, als iets is voor mij, is voor mij. Dus je leert dat je gaat niet echt uit jezelf voor iets. Je gaat even recognize, als iets is voor mij, dan komt het naar mij. Ik ga niet vechten voor iets wat ik weet dat is mijn. Oké, so dus je krijgt dat soort van verstand. Oké. Dus is zo is het, sommige van jullie recognize, ja, mijn hele leven zit te runnen en te dingen. Nou, nee, ik neem een step back en nou snap ik het dat wat is voor jou altijd komt voor jou. Dus het is een situatie waar je verandert jezelf, oké? Je vervuilt jezelf. So it says je bent in de zon en je komt uit en een paar dagen later begint je te vervuilen. Oké, dus je vervuilt de pattern habits, dingen wat je doet. So it says, ja, dat doe ik niet meer. Ja, sorry. Het is goed. Alles mag gaan. Oké. Maar ik ga niet uit mezelf gaan voor iets. En dat is best wel goed. Dus je leert hoe, je leert dat bepaalde characteristics is niet van toepassing niet meer. So it says je wordt ouder en je recognize dat, hey, ik was een kind toen ik jong was. Wat was aan de hand met mij? Weet je, dat soort of ding. Dat je komt jezelf tegen. Dus is een zeer good, positive year. 2 en 8 is 10. Dus definitely transition, new start. Je gaat beginnen een nieuw slate. Oké, dus je krijgt een nieuw boek dat je gaat nou een nieuwe agenda. Weet je, iedere jaar krijg je een nieuwe agenda en je schrijft op en je tekent wat je wil. Je krijgt een nieuw levensplan. Oké, je gaat creëren een nieuw levensplan voor jezelf en dat is best wel goed. Als we bekijken de mensen dat is geboren 9 december, het is een verschrikkelijke jaar voor jullie, maar het is goed dat dit gebeurt, oké? So, sommige mensen altijd zeggen, ja, waarom dit allemaal? Omdat we moeten karma creëren. En deze karma is met een young Ram Leo boodschapper person, oké? En deze karma, voor sommige van jullie, is met een tweeling. Deze karma is met een weeskal. Deze karma is met een tweeling, meisje of jongen. Maar mensen is nou van op de hoogte en mensen recognize it. En zoals is jullie, dat is geboren 9 december, gaat even de zwaarde van de waarheid tekenen een weeskal. En mensen recognize dat een weeskal had data en informatie en had gelicht en bedrieger. En had data en informatie dat ze zou nood moeten hebben. Mensen is nou van op de hoogte. Mensen nou zien, recognize alles wat is gebeurd en wat mens was aan het doen. Dus het is dat jullie komen in een aanraking met een groep van negatieve mensen. Dat je gaat even in balance brengen door de verbruiken van de waarheid en de laten zien, data, informatie, documentatie. En vanaf daar komt je best wel een eind uit een negatieve situatie. Dus ik ken een bedrijf dat je werkt voor, ik ken ondernemerschap dat je hebt geteamd met andere mensen, ik ken alles van wat, ik ken family issues en problemen, ik ken alles en wat, dames en heren.
Maar wat is goed hier is dat je wordt uit deze problematische situatie. Je behind it in this year. Je neemt je leven terug. Je staat stevig in je schoenen. En je pakt je leven op en neem je leven aan. En dat is best wel goed. Dus gefaciliteerd. Het is dat je moet zelf leren om moeilijkheid door te komen, oké? Dus je moet echt je schoenen, je moet echt een grote schoenen in gaan lopen nou, om jou om te helpen om problematische situatie in balance om te brengen. Je moet jezelf even opstaan voor jezelf. Het is een year dat gaat je leren hoe je moet voor jezelf opstaan, oké? En dat is goed. Alrighty. Dus ik zie dat mensen nou recognize hoe oneerlijk een young ram of Leo, een young water van weegschaal of tweeling is en was en wat ze heeft gedaan. Mensen nou, en je brengt deze persoon behind deze situatie, omdat ik zie dat de rechter recognize de liegen en bedriegen van deze persoon. Oké. Alrighty, we gaan even verder. En we gaan even bekijken de mensen dat is geboren 10 december. Je brengt some sort of vriendschappen tussen u en vrienden, kennis, je zus, je broer. Je balance it out. Problematic situatie voor jullie mannen. Jullie mannen, u hebben een kind, dat is een ram, Leo of boogschutter. Problematic situatie. Jullie ram, Leo of Ophiucus meisjes tussen de leeftijd van 25 en 50. Problematic situatie. Dus je bent op zoek naar balance. En ik zie dat een heleboel van jullie boogschutter mensen gaat even verbruiken de energie van de weegschaal om oneerlijke situatie in balance om te brengen. Dus dit is geen karmatic situatie. Dit is geen situatie op de workfloor. Dit is geen situatie met vrienden. Dit is geen situatie in de familie. Dit is geen situatie door bij andere mensen dat jullie proberen om op te lossen. En echt te zien wat hier is en wat is gespeeld. Dus heleboel problematische situatie. En mensen is nou van op de hoogte en kom achter de real oneerlijk problematische situatie dat is gespeeld en was gebeurd. En mensen vinden de balance om alles over te nemen. En mensen is van op de hoogte. En het is zoiets als jullie krijgen een manier om te accepteren. Het is een jaar van acceptatie. Het is een jaar dat je accepteert dingen, dat je vraagt jezelf af. Je doet het moeilijk met die dingen. En het is zoiets als in dit jaar, je leert acceptatie. Voor jonge mensen, je leert geduld en acceptatie is wat jullie op 10 december gaan leren. Nou, jullie energie is 4, 5 en 14. 4, 5 en 14. En deze zijn energie van je is over the self. Dat je kom jezelf tegen, je leert hoe je moet de dingen manage, balance, oplossen. En dat is best wel goed. Dus het is een positive alignment of energy voor jullie dat is geboren 10 december. Mensen dat is geboren 11 december, je hebt de energie van de rechter. And the rechter is like karmatic justice, okay, karma. And it is a tijdlijn waar een heleboel van jullie hebben mee te maken met de tweelingvrouw. En mensen komen achter en nou recognize wat een tweelingvrouw heeft gedaan. Conflicts. Als jullie mannen zijn getrouwd met de tweelingvrouw, jullie mannen komen achter dat deze tweelingvrouw heeft iets tegen je moeder of je ex-vrouw of je zus gedaan. En het is zwaar voor jullie. Of je boodschap man vanwege doordat je recognize dat een jong kind, en dit kind kunnen een adopted kind
een adopted kind van je vrouw heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Oké? En jullie man hebben een heleboel rechtszaken, problematische situaties op te lossen door deze kind dat hebben some sort of oneerlijke dingen tegen je moeder. So let's, als we kijken, als je moeder is in some sort of richting of zorgservice of zo, je komt achter dat de mensen hebben niet goed voor je moeder gezorgd. Dat soort of situatie. Als het je moeder, je vrouw, en je gaat stevig in je schoenen staan, dat een situatie wordt beschermd. En doordat de rechter gaat beschermen jullie mannen en je vrouw of je moeder from een watchman basically of tweeling that have co-created oneerlijk devastated situatie. En nou mensen is nou van op de hoogte en kom achter wat deze persoon heeft gedaan. Dus ik zie, het is een situatie van divine justice. Dit is wanneer we spreken over divine justice. En divine justice is over dat jullie mannen, boodschap mannen, vrouw of zo, Ophiucus, wat je doet, omdat het je verjaardag en this year is over je gebruik, omdat je hebt Jupiter en Ophiucus mensen, je heeft Cryon en je gebruikt dat om genezing te brengen met some sort of an unbalanced, oneerlijk situatie dat was there. Dus het is een goed jaar voor jullie. Het is meer van een jaar voor iedereen van jezelf. Je vindt jezelf. Je ziet karakteristiek van jezelf. Je laat achter some sort of karakteristieke ding over jezelf. Je leert jezelf. Je komt jezelf tegen. Oké? En dat is best wel goed. Omdat als mensen zichzelf tegenkomen, dan kan ze verandering aan zichzelf doen. Oké? Dus als mensen verwachten en mensen van buitenaf om jou te vertellen over bepaalde karakteristieken dat moeten aangewerken, dat helpt je niet. Wanneer jij zelf daarachter komt dat dit kan niet. Nee, ik ga het veranderen. Oké? Dus dat soort situatie. Alrighty. Nou, mensen dat is geboren 12 december, gefeliciteerd. Het wordt een fantastisch jaar. Een zeer krachtige, fantastisch jaar. Behalve van wanneer je moet met die energie van de dove, oké? Maar voor de rest, het wordt een zeer prachtig jaar. Geniet ervan, omdat een heleboel van jullie dat voel je niet lekker. Een heleboel van jullie dat hebben issue. Een heleboel van jullie dat hebben een heleboel problematische situatie. Een heleboel van jullie dat is door moeilijkheid gegaan. Het gaat goed komen. Ik zie een problematische situatie voor een tweeling. De rechter komt keihard op een tweeling. De rechter recognize iets over een tweeling. Some sort of a Mars moment voor een tweeling. Omdat ze is nou van op de hoogte en recognize iets over een tweeling. Documentatie en informatie leveren een heleboel dingen op over een tweeling. En nou mensen recognize wat een tweeling probeert om te doen. Mensen nou hebben informatie en data over deze tweeling en recognize, een heleboel van jullie recognize some sort of data en informatie dat een tweeling spreekt niet de waarheid. Oké? Dus mensen gaan dat nou best wel zien. Dus problem issues en dat is hier. Een heleboel van jullie komen achter een heleboel informatie en data. And whatever the informatie en data is that come out in this year, jullie is nou van op de hoogte en krijg some sort of a success. Omdat je recognize dat deze tweeling en de problemen en issue, deze tweeling, mensen nou recognize en deze data dat komt uit. Het hoeft niet over een tweeling waarschijnlijk data en informatie is opgeleverd of
Een heleboel communicatie is opgeleverd. En nou mensen recognize en zien precies wat is gebeurd. Dat is heleboel situatie. Mensen is nou van op de hoogte en recognize some sort of eerlijke speling of data en informatie dat was achtergehouden. Mensen nou recognize the foul play that was created. Dus dames en heren, ik wens je een fijne jaar. Je kan altijd je verjaardag lezen, even gaan bestellen. En het is beter, want sommige mensen doen ze hier omdat ze willen van zien van januari tot en met december. Sommige mensen vragen voor zijn verjaardag lezen dat het gaat na zijn verjaardag tot de volgende jaar verjaardag, oké? Ik hou van jullie, ik moet gaan. Pas op voor een young, rammelige boodschappenperson in this year. Jullie zijn boodschatten. Jullie boodschappen pas op voor een ram en een Leo-vrouw. Wees voorzichtig. Ik ken je zus of ik ken vrienden en kennis. Wees voorzichtig. Ik spreek jullie volgende keer.